Het is iets waar niet zoveel mensen zich aan wagen. Een Japanse tuin. Er zit dan ook heel wat symboliek en filosofie achter. Chantal laat zien hoe je je tuin ombouwt tot een stukje Limburgsland van de reizende zon. Als je voor een strakke tuin wil gaan, kun je denken aan de Japanse tuin. Dat betekent groen, steen en water. Mooie, kenmerkende plant voor in een Japanse tuin is natuurlijk bamboe. Bamboe is er in heel veel soorten en maten, zoals deze kleine, maar ook groter. Bij bamboe moet je wel altijd opletten dat deze heel erg woekert. Zorg daarvoor voor een goede afscheiding voor de wortels, want anders zie je hem overal terugkomen. Zeg je Japanse tuin, dan zeg je natuurlijk bonsai. Een bonsai is er in heel veel soorten en maten te verkrijgen. Deze is al heel erg groot en al heel erg oud. Het belangrijkste bij een bonsai is dat je hem regelmatig bijknipt, zodat hij zijn mooie vorm behoudt. Het beste is om steeds alle kleine puntjes al te knippen. Het bijknippen van de bonsai doe je zodat de bonsai zijn mooie vorm blijft behouden en lekker compact blijft. Als je stenen in de tuin wilt gebruiken en je wilt het wat strakker, dan kies je voor steenschotten. Als je iets natuurlijkers in je tuin wil hebben, kun je denken aan grote robuuste keien, zoals deze. Rustgevend hè, dit kabbelende water. Daarom hoort dit ook echt thuis bij een Japanse tuin. Dit kun je thuis natuurlijk ook doen, in het groot of in het klein. Maar het belangrijkste is natuurlijk het rustgevende geluid van het kabbelende water. Het gebruik van grind hoort bij de Japanse tuin. Het voordeel van het gebruiken van grind is dat hemelwater de grond in kan zakken, in tegenstelling tot een tegelvloer. Het is wel zo slim om voordat je grind in je tuin gaat leggen, er eerst anti-worteldoek onder te leggen. Een Japanse tuin vergt best wel wat onderhoud. Het knippen van de bonsais en het haken van het grind. Maar ach, je wordt er zo zen van